Goedemorgen, bon dia. Geachte parlementsleden van Curaçao, Sint Maarten, Nederland en uiteraard Aruba. Dames en heren, leden van pers. Gelukkig nieuwjaar. En bedankt voor een hele goede ontvangst hier op Curaçao en een hele leuke chichi die we vandaag hebben ontvangen. Het zal heel goed in uw huis plaatsvinden. Gefeliciteerd ook aan de voorzitter van Curaçao en de voorzitter van Sint Maarten en de nieuwe constellatie van de parlementen. Wederom zijn er 6 maanden verstreken sinds de Koninkrijkspartners in Den Haag bijeen zijn gekomen voor het interparlementair koninkrijksoverleg. Gedurende die tijd zijn er verkiezingen geweest op de eilanden Sint Maarten en Curaçao. De samenstellingen van beide parlementen zijn dus gewijzigd, hetgeen met zich meebrengt dat ook de samenstelling van de IPCO-delegaties gewijzigd is. Ook Nederland en Aruba gaan in maart en september van dit jaar verkiezingen tegemoet. Veranderingen zullen altijd voorkomen. Het is gewoon de dynamiek van het voortbestaan. Veranderingen dienen dan ook verwelkomd te worden en geen reden zijn om een lopend proces als het interparlementair koninkrijksoverleg te stagneren. Onze koninkrijksbanden worden gediend door het voortdurend contact tussen onze volksvertegenwoordigers, in welke samenstelling dan ook dit mag zijn. Echter moet dit gestructureerd blijven. Met volgend standpunt voor ogen heeft de Arubaanse delegatie haar wens uitgesproken om het IPCO niet uit te stellen, maar gelijk aan het voorstel van Nederland door te laten gaan in een minder formele sfeer in het kader van de continuïteit. De onderwerpen zijn van belang om te bespreken, met name de geschillenregeling. Ik spreek dan ook uit de wens om de verwachting dat de aanwezige delegaties vrije en openhartige discussies over diverse onderwerpen die ons allen treffen en bezighouden zullen voeren. Dit allemaal op voet van gelijkwaardigheid en wederzijds respect. Nooit uit het oog verliezen en dat wij gezamenlijk algemeen belang van het Koninkrijk daarmee doelend al haar onderdelen behoren te dienen. Ik dank u allen voor uw aandacht en wens u nogmaals een zeer informatieve alsmede productieve week. Dank u wel.